Dit is gewoon een auto, ja, die kost eigenlijk lieke volle in 2022 dan in 2021. Een auto had dan bepaalde afskrowing. Alleen ja, doordat het aanbod ja, minder is, ja, stijgen de prijzen. De krapte op de occasionmerk is te vernemen in de showroom in Waterswijk. Oors hier Boersma zo'n 45 auto's op varieën. Nou binnen dat er maar 25. Nou, er is gewoon een heel grote vraag naar gebruikte auto's. Wij het hoofdzakelijk van hem hadden van dealers die naar auto's verkopen die het mooie jong gebruikte occasions weer inruilen. En dat is weer verbellen dat wij ze nemen willen. Ja, de verkoop ja, die stagneert toch wel wat. Mijn levertieren, en dat hadden we met de coronacrisis uit te staan. Mijn onderdeel die net leveren worden. Ja, en dan is het aanbod gebruikt, ja, wordt daar ook minder terug. Tegelijkertijd binnen de prijzen van tweedehands auto's omheeg sketten. En dat is net alleen vervelend voor autokepers, maar uiteindelijk ook voor de aanbieders. De marges worden gewoon krapper. Dus als de inkepers heger, ja, we moeten er natuurlijk meer een hegere vraagprijs op zetten. Alleen ja, het moet net te heeg worden. En zul je dat op korte termijn ook verhoren? Nee, op korte termijn zal het net verhoren worden. De levertijd van de nieuwe auto's die rennen nog steeds op. En ja, daardoor krijgt ja, blote meestal lange tror in hun auto.